Kronenberg stond afgelopen weekend in het teken van de Limburgse ruiterkampioenschappen voor paarden en ponies. De beste ruiters en Amazones van Limburg die hebben zich speciaal geselecteerd voor deze kampioenschappen. En die zijn hier nu in de start. En de beste ruiters hiervan die mogen weer door naar de Nederlandse kampioenschappen die over een aantal weken in Ermelo gehouden worden. Ruim 1600 combinaties verschenen aan de start. Ongeveer 10% kwam uit de gemeente Venray. Met name Merslo, IJsselstein, dat zijn toch wel de kernen uit van Venray waar we hier veel deelnemers van uitzien. Naast de ruiterkampioenschappen was het thema gezondheid aan het evenement gekoppeld. We organiseren rondom dat thema een aantal extra activiteiten. Nu op dit moment is de hippische wandeling aan de gang. Dus allemaal mensen uit de omgeving die hebben zich in kunnen schrijven voor een hippische wandeltocht. Gistermiddag op vrijdag hadden we hier de tent vol zitten met 250 senioren uit de omgeving. Dat was ook echt een prachtige middag. En we hebben een compleet gezondheidsplein ingericht waar bezoekers en deelnemers kunnen proeven van gezonde producten. We hebben ook een presentatietent. Daar zijn de hele dag door presentaties over het thema gezondheid. En daarnaast zijn er demonstraties. Ik zag net een demonstratie bootcamp die aan de gang was. Dat zijn kinderen die komen dansen demonstreren. Dus dat doen we allemaal als extra activiteiten rondom deze Limburgse ruiterkampioenschap. Ook aan de kinderen werd gedacht. Ja, dat klopt inderdaad. Er zijn hier ook veel kinderen en we hebben gemeend dat het ook goed zou zijn om daar van alles voor te organiseren. Een van de leukste activiteiten is een echte stokpaardenrace. Dat wordt georganiseerd samen met Kerngezond van Maurice Graaf, de oudspits van VVV. Dus kinderen kunnen hier met een stokpaard tussen de benen zelf over een parcours springen en leuke prijzen winnen. Daarnaast kunnen kinderen fruitdieren maken, er zijn luchtkussens, er kunnen gesminkt worden. Dus ook voor kinderen is er echt van alles te beleven hier vandaag en morgen op de ruiterkampioenschappen. Christian Houwe uit Wansum viel enkele malen in de prijzen. Met 2 eerste plaatsen en 1 tweede kijkt hij tevreden terug. Ja, dit concours wordt eigenlijk elk jaar gehouden. Nu is het dan voor de eerste keer dat het hier op Grand d'Ors georganiseerd wordt. Maar ja, het concours van Zevenum al vaker gereden. De eerste keer nu hier, fantastisch concours. Dus ja, lijkt heel mooi. Dit is de eerste keer dat ik dan op de wedstrijd van Zevenum hier start. En normaal gesproken rijden we wel hier op dit terrein. Dus, ja. Rijd je vaak wedstrijden of is dit echt een bijzonder evenement? Nou, dit is sowieso een heel mooi evenement. Mooi gemaakt door de organisatie en ja, het terrein is prachtig. Wij rijden wel echt elk weekend wedstrijden, dus volop in de sport, ja. Voor Christian en zijn vriendin Lisa is het een uit de hand gelopen hobby. We hebben samen een bedrijf en ja, wij zijn gewoon fulltime. In principe 7 dagen in de week zijn we echt met de paarden bezig. Wedstrijden uitbrengen, paarden trainen en proberen daarmee de kosten te verdienen. En als jullie winnen, wat gebeurt er dan? Dan zijn we blij. Op maandag fly. Ja, dan zijn we maandag bij de Coffee Fly, Limburgs Fly. En ja, verder dan gaat het gewoon weer verder. Het werk begint gewoon op maandag weer. 95. Maar die tijden die mogen verbeterd worden. De nummers 1 tot en met 3 straks om 4 uur. Een beker en een rozet.